Was ze wat bieten? Ik weet dat ik meekrijg. Dat is de bedoeling al te beginnen, maar... Is dit wat jouw stekje? Nou, nee, vroeger zit ik er al. Ik kom oorspronkelijk uit Burgt. En ik ben nu al 40 jaar in Balzert. Nou, 40 jaar, net 30 jaar ongeveer. Maar hier vond ik altijd een karper. Dat ik dacht, ik wil het nou wel eens proberen. Maar dan zie je de kerp op die hoeken daar. Mijn karper is in geduld werken. Ja? Ja. Ik heb daar een keer zo'n oren zitten. Op die bregen. Maar sjouwen en mensen die ik dan een keer draaien, maar toen hier ik al in. Maar ja, dan ben ik vol jongen. Ik hoorde nog net mijn val daar op die leuning te zitten net. Heb je nou zo'n zweet op een hol? Ja, ik zweet altijd. Als ik zeg, wat kan dat wezen? Ik zweet. Het is akelig vervelend, maar ik heb het nooit benauwd. Ik zie het altijd in de slachterij. Bij Braden heb ik geweest. In Ljouwen nou. Nou, dan zitten we in de koelcel, dat zweet ik. Nee, echt? Ja, zeker. En in de vrieszaal zweet ik. Dat maakt het niks uit. Als ik aan het werk ben, zweet ik. Maar misschien ook, ik wil de hut werken, ik wil de hut, ja. Als je vroeger ging je stikwerk, nou, dan moest je per stuk werken in de slachterij. Maar hut draaien, die nog meer rijden, verdiend vanzelf. Nou ja, dat ben je gewend en dan gaat dat terug. Bij Braden hoorde dat net. Maar ja, ik werkte gewoon terug, pleer. En in een relatie dan, hoe je dat dan? Als je een relatie hebt? Ik niet. Nee. En ik mis het ik niet, ja. Ik ben altijd alleen. En ik viel niet lekker op me, maar ik viel met mijn gemak alleen. Dus, alleen dat deze twee maanden naast, hè, dat ben vervelende rotman. Ik vind er niks aan. In de winter? Nee, ik kreeg daar Sinterklaas, waarop alsjeblieft. Ik vind helemaal niks. Nou, er gebeurt niks met die dobber. Er gebeurt helemaal niks. Maar ja, ik zie je net zo lang. Maar ik zie je net zo'n woorden meer.